De jongens hier achter mij die zijn ook bezig met het verbreden van de trekwij. Zodat wij aan een bermbeton ombrengen kunnen. Aan beide kanten van de trekwij zal er dan een strook bermbeton komen. De asfaltlaag zullen we vernaaien. En zodat het optisch al wat breder wordt en daadwerkelijk echt breder wordt. En zodat het verkeersveiliger wordt. Dan zijn we achter daar bezig met de kruising ondergang aan een ek. Die wordt verhegen online. En verderop komt nog een drempel, zodat de snelheid uit het verkeer heller wordt. Er zit een diekwet wat jaaid wordt, dat is daarom doen? Nou ja, onder andere. Het is wat een sluiproute en voor fietsen is het toch best wel gevaarlijk. Dus dat we proberen op deze manier de boel wat veiliger te maken. Deze fase die we nu doen, die zal ongeveer einde van deze maand, begin december, hopen we de weersomstandigheden maar zeer klaar wezen. De bebouwde kant pakken we volgend hier op. Er moet nog een waterleiding online worden, die leidt nog in paard. En vervolgens zijn we dan in februari, maart ondergang met het vervangen van de bestrating, rioleringen. En dan krijg je dezelfde uitstraling als de Damelaan op de voorkant dan wordt. Gaan mensen er nog hinder van of is het gewoon wel? Nou, in principe gaan we dit hele stuk afsluiten. En als we aan in de bebouwde ondergang zijn, dan zal er enig overlast zijn. Maar we proberen natuurlijk tot het minimum te beperken. En in goede oorlog is alles mogelijk.